Die eindeloze voettocht, de uitputting nabij. En dat hoort ook bij de pelgrimstochten. Omdat het je vervult. Omdat het je nederig maakt. Het is je bestemming. Het is niet zoveel mogelijk spullen kopen. Het is gewoon je bijna verdwijnen. Sluit je je ogen eventjes. Gaan we door in een andere houding, naar de kniestand. Het is ook weer belangrijk om je houding even goed te opbouwen. Ja, dit geeft me mogelijk. Je moest even kijken. De benen ook buigen. Misschien is het wel een hillige trijehoek. De bezinning in tjerken, of het nou een drege preek is of een yogales. De beweging van het keuring. En de betjoening van het longenskip. Walk with me, Lord. Walk with me, Lord. Misschien ik wel dat de Stichting Oude Frieske Tjerken en de Stichting Oude Groninger Kerken om die reden beziek je de tjerken te verbinden met het longenskip en het keuring. Maar een nieuw pilgrimspaad dat de komende jaren stal krijgen moet in deze regio. Het Ziltepad. Dit is waar het uiteenzet met een proeftraject dat rint van Eerstrum via Lauwerzeeg naar Vierhuizen en Hornhuizen. All alone, this tedious journey. Het Ziltepad is een tocht die je kan gaan van kerk naar kerk. Gekoppeld aan het thema bezinning. In Friesland, Groningen en Noord-Holland straks als het klaar is. Langs de hele Waddenkust. Omdat je daar niet alleen maar die kerken hebt, maar ook een heel mooi landschap. En wij vonden het mooi om dat juist bij elkaar te brengen, om een andere dimensie te geven aan het wandelen, als je dan toch aan het wandelen bent. Iemand noemde daar net al ook de torens en bakens. Iemand hoorde ik het al, ja, noem eens. Wij noemen ze bakens van betekenis. Bakens van betekenis, Ja. ook mooi. Omdat er ook altijd verschillende geschiedslagen in die kerk zijn. Hè? Wij noemen de kerk eigenlijk een soort tijdmachine. Eigenlijk als je in de kerk bent kun je als het ware de geschiedenis afpellen van de omgeving en van het dorp en van de kerk. Wat mooi, ja. Ben ik zo te verstaan of moet ik achter die microfoon wel, hè? Ik ben eigenlijk precies een jaar geleden begonnen met het grote avontuur van het wandelen door Noord-Nederland. Ik ga 5 jaar lang lopen door het noorden. Dat is tijdreizen. En onze voorouders wisten dat. Net als de filosofen, alle filosofen die lopen nog steeds. Dus het lopen is iets magisch. En dan dat besef. Want het is echt tijdreizen. Zo krijgt het landschap betekenis. Een Duitse socioloog noemt dat resoneren. Dan ga je resoneren. Met elkaar. En je krijgt contact met het landschap. Want je loopt en je loopt urenlang. En ook jij en dat landschap gaan resoneren. Elkaar hier al tegengekomen, hè?
rust. Nou, dat we rechtop zijn lopen, dat is eigenlijk wel heel erg handig geweest. Maar goed, blijkt wel dat als mensen steeds meer zitten en in minder natuurlijke omgevingen verkeren, dat gevaren voor de gezondheid met zich meelevert. Zowel fysieke als psychische problemen kan opleveren. Terwijl we weten uit onderzoek dat lopen goed is voor je immuunsysteem, voor het opbouwen van weerstand. Dat het goed is voor cholesterolgehalte, BMI, vetten. Ja. Dat het goed is voor het geheugen. Dat het goed is voor stress en depressie, wat vaak samenhangt met stress. Nou hebben ze gekeken ook naar, als we dan gaan lopen, naar wat voor soort omgeving is dan goed om in te lopen. Psychologen die zeggen dat het zintuigelijk boeiend moet zijn. Dus dat je echt kan ruiken, kan kijken, kan voelen, kan proeven. En ook dat het wijds lijkt, uitgestrekt is. En daar scoorde dan de kustomgeving het hoogst om een herstellend gevoel te ervaren en ontspanning te ervaren. Oh ja? Ja. Oké. Grappig. Ja, ik zeg allemaal veel te korte bocht over de eilen. Was er ook uren over. Het is wezenlijk van belang en een wezenlijk onderdeel van ons mens zijn. We zijn ervoor ontworpen. En als we het niet benutten, dan raak je hersenfuncties kwijt. Want het is ook allemaal met elkaar verbonden. Ja, werking van je hart zorgt voor die bloedtoevoer naar je hersenen. Die daar weer voeding uit krijgen en daardoor kan functioneren. Dus als je dat stopt, dan stopt dat functioneren. Het bijzondere is ook dat bijvoorbeeld als we het niet eens zijn met politici, dat we bijvoorbeeld een klimaatmars organiseren in Amsterdam nog niet zo lang geleden, dat je met elkaar kilometers gaat lopen. Of dat je bijvoorbeeld het doet wandelen, samen lopen op het moment wanneer je iemand wil herdenken. De kerken zijn ruimte waar het stil is, waar je even kan bezinnen, waar je even tot rust komt. Ieder doet het op zijn eigen manier. Maar we dachten van, nou, daar kunnen we misschien nog wel wat dingen aan toevoegen die daar nog een beetje bij helpen. Je kon zingen in de kerk. Een soort stembevrijding. Lekker puur, lekker puur. Doe het ook wel. Schud jezelf helemaal los. Hoi. Alle haast om hier te komen, al het gedoe. Laat het in de grond zakken. Inademend, neem helder wit licht mee. Alle tintelende witte, frisse uit de lucht. En dat breng je in de longen. En als je buiten bent, dan voel je dat frisse, dat tintelende frisse van de lucht. En daar krijg je ook weer heel makkelijk energie van. In Vierhuizen hadden we ook Qigong-lessen met een groepje dorpelingen. En daar konden nu deelnemers van het Zilterpad konden daarbij aansluiten. Voel of je prettig ligt voor de ontspanning. Slapen in de kerk is ook een mogelijkheid. Dus dat zijn natuurlijk de meer experimentele kanten van het Zilterpad. En dan in de midden, dan is dat alle onluts naar wie krijgt 8 à Jochen in het waardgebied, met uitschitters, wienpoesters van Jochen toch rond 100 kilometer in het oeren. En misschien zelfs wel even de bokken.
neem altijd zo weinig mogelijk mee. Dus ik heb ook bijna niks. Heb jij vaker in de kerk geslapen? Heb ik in een kerk geslapen? Nee, dat denk ik niet. Dat denk ik niet. Ik vind het wel heel bijzonder. Ik vind het echt heel mooi. Ja, kijk. Ja. Dit is mooi. Meer heeft de mens niet nodig. Je hoeft niet bang te zijn voor spoken of zo. Nee. Heilige Geesten wel. Dat zou wel kunnen. Dat is zo. Ja. Dit is de kerk als Revugio, ja. Je slaapt eigenlijk op een begraafplaats. Dat is gek. Toch geesten. Ja. Dus er hield wel een waskorging voor zowel het vasteland als op de waterlanden. En ik heb toch wel rekening houden met stevige wien. En pas in die jongtijd, dan zilde wien het wat reizen rondhangen. Als kielt het net een hopelijk kiet het maar een wienkrijf nee onder de taart. Want de wienkrijf 8, die zal sterren. Ja, dat zijn echt een populier daarvoor. When the times get rough, put your favorite record on, baby. I fill the bathtub up. You wanna say goodbye? Eeuwenlang liepen de mensen over het land. Je krijgt weer echt gevoel voor geschiedenis als je door het landschap loopt. Heel gek is dat. En dat emotioneert. Gewoon de geschiedenis emotioneert als je loopt. Daar heb je de storm. When the times get rough, put your favorite record on. En dat hele pelgrimeren idee. You could say goodbye. Ja. Nee, ik zoek wel, hou vast, toch ook bij de kerkjes. Ik vind het heel mooi. Heel mooi dat ze er allemaal nog zijn. Nee, ik wil dat geloof ook niet zeg maar, uit afkaarten. Zo, dat we dat niet meer nodig hebben. Niet dat ik dan per se zelf religieus wil worden. Maar ik wil het als planoloog die de toekomst bestudeert, wil ik wel weer weten wat de religies aan het doen zijn. Waar ze naar op zoek zijn. Welke antwoorden ze proberen te verzinnen. En hoe religieus mensen weer worden. Er zijn wel denk ik periodes in je leven dat je er meer behoefte aan hebt. Lekker stil te wandelen. En jezelf eens af te vragen, hoe gaat het met mij? Ja? Doen we dat. Hoe gaat het met je? Ga je aan jezelf vertellen? Of aan God? Of aan iemand in gedachten die je heel vertrouwd is? Ik heb eerst een opleiding pastoraat gedaan. Pastorale hulpverlening. Dat is dat je met de Bijbel en met God mensen helpt. In moeilijke dingen. Toen dacht ik al van, maar ik wil dit niet in een kamertje doen met 2 stoelen tegenover elkaar. Maar ik wil het wandelend doen. Ik wil wel naar buiten. Op een of andere manier word ik er blij van dat het zo klopt of zo vaak. Met net wat je nodig hebt. En dat het zo helpt bij processen waar je in je hoofd mee bezig bent. Dat dan wandelen helpt.
jullie deze zegen, ook een hele oude zegenbede, een reiszegen van Sint Patrick uit, voor mij Iers. Jullie meegeven? Dankjewel. Yes, nou lekker uitbaaien. Waar komen we eigenlijk nu? In welk dorpje? Ezumazeil. Ah ja, een gehuchtje. Hoi. Ik wil eigenlijk gaan onderzoeken wat de rol van vrije tijd is voor mensen in een veranderende samenleving. En ik denk dat wij een zinvoller bestaan kunnen krijgen. en hoe vinden we dat? Hoe krijgen we dat? En hoe kunnen we dat in onze vrije tijd? Want kunnen we daar eigenlijk onze antwoorden vinden. En in mijn eerste bespiegelingen van teruggaan naar bijvoorbeeld toerisme. Waarom zijn we ooit met toerisme begonnen? Ja, dan kun je al terug naar ik kom bijvoorbeeld 700, 800 jaar geleden uit bij bedevaartstoerisme. Ja. Toen gingen we al op reis en gingen we op bedevaart en kochten we al ampullen met heilig water. Daar is in mijn ogen een soort basis gelegd voor het moderne toerisme zoals we dat nu kennen. En ik wil dat verhaal en die waarden, die zou ik eigenlijk nog willen uitdiepen. Want ik denk dat in die waarden van vroeger, dat daar ook weer antwoorden zitten voor nu en morgen. Want die eerste vormen van toerisme, die bedevaart, die hadden een doel. Die hadden een doel. Innerlijk doel. Ja, van ontdekken. Dat was kennis vergaren. Natuurlijk ook genieten. Natuurlijk ook feesten. Dat is van alle jaren, van alle tijden geweest. Maar dan is er ergens iets misgegaan. Ja. En zijn we eigenlijk wat losgezongen van wat echt de functie van vrije tijd is. Om ook eens eventjes wat stil te staan. Sta eens even stil. Reflecteren op je leven. Walk with me, Lord. Walk with me, Lord. All alone, this tear's journey. Won't you walk with me? Walk with me, Lord. Walk with me. All alone, this tear's journey. Won't you walk with me? Je doet het beste als je het alleen doet. Dan kan je echt op bezinnen met z'n tweeën. Dan heb je toch altijd wel wat te praten of te zien. En als je het alleen doet, dan kun je echt tot jezelf komen. En dat kan best wel eens confronterend zijn, want dat is niet altijd leuk. Je bent niet altijd leuk. Nee? En nee. Je gaat ook wel eens in traan. Dat is dat gebeurt ook. Zeker als je langere tijd loopt. Dagen achter elkaar, weken achter elkaar, soms maanden. Ja, dan komt de tranen, dan komt wel eens een keer los hoor. En dat is ook bezinning. Maar dat hoor je. Ja. En is dat ook bevrijdend of is dat heel Ja, dat is heel bevrijdend. Dat, uiteindelijk wel. Uiteindelijk is het heel bevrijdend. Wandelen is heel therapeutisch eigenlijk. Take my hand, Lord. Take my hand, Lord. All alone. We hebben ook wel een leuke ding. Ik weet niet of dat op film kan. Nee, dat kan niet op film voorbij. Ja, nee, maar dat knip je wel. Daar ging een fietser voorbij. En op een gegeven moment, ik zeg... Wat doet die man? Dat lijkt wel of daar een naakte man uit de bosjes komt. Er was die fietser, die had zich uitgekleed en die ging naakt fietsen. Maar er kwam een fietser van de andere kant, toen schoot hij weer in de bosjes. En toen zagen we dat hij de onderbroek aan deed. En toen is hij doorgefietst. Op afstand. Dat mag dus ook mee. Moet die man natuurlijk zelf Ja, ja, ik denk, nou, dat is wel grappig.
We hebben genoten die dagen. Heerlijk. Ja, we hebben echt genoten. Ja. time to go. It's always darkest before the dawn. Sun never shows. De storm die raast momenteel lekker over Friesland. Dat vinden veel mensen min nice, maar de binnenkant die vindt het heel goed nice, want die gaan erop uit in die storm. Maybe there's a good guy. Damn. Maybe there's a good guy. Maar het loopt nog wel wat on. We zitten nog net op het hoogtepunt. Ik verwacht je einde van de media, begin van de joentijd en daarna. Rondom dat lopen zit een hele andere wereld die heel anders in elkaar zit. Die niet leuk is voor daarbij? Nee, hij komt in de plaats van. Ja, hè? Ja. Nee, het is heel radicaal. Dat landschap kan niet zonder dat lopen. Want anders is het landschap alleen maar een soort van kijklandschap. Maar als je er echt doorheen beweegt, in dat trage tempo, dan wordt het landschap weer dramatisch en dan krijgt het weer betekenis. Dan wordt het iets wat je vervult. Hey. En dan krijg je een hele andere waardestelling. En dan kan je het landschap gaan opbouwen. Vanuit het lopen. En mijn stelling is dat je dan bij een duurzame toekomst uitkomt. Die andere route via de economie en via de hoge snelheid, daar kom je niet bij duurzaamheid uit. Nooit. Maar dit wel. Dit is gewoon goed. Maybe there's a good guy. Damn. Maybe there's a good guy. Damn. Ja. Maybe there's a good guy. Ja, het is goed. Damn. Maybe there's a good guy. Friesland staat eigenlijk nog helemaal niet zo op de kaart bij de mensen als wandelprovincie. Dit is een eeuwenoud landschap, de terpen, de dorpjes. Daarvoor moet je openstaan en daar moet je misschien ook wel wat meer bij geholpen worden. Om het landschap, om de cultuurhistorie, om de verhalen, om de natuur te laten ontdekken en open te laten gaan voor mensen. Weet je wat kan helpen? Dat we in Friesland zeker, en misschien ook wel delen in Groningen, dat we oude paden gaan herstellen. Dat denk ik, en niet alles maar asfalteren. Dat we fijn vertakte oude routes over landerijen, hoe mooi zou dat zijn? De oude boerenpaden, de klompenpaden, ja. Ja, ik denk dan kunnen we zo geweldig mee scoren. Ja, dat gaat echt een nieuw bezoek aantrekken, hoor. Ook van onszelf. Mensen die echt even tot de kern van hun zaak willen komen. Ja, dan is er eigenlijk geen beter gebied in Nederland, denk ik, dan gewoon hier zijn. En kijken wat er met je gebeurt.
Zo. Oh, kijk. Spruitjes. Ja, ik rook al de spruitjes. En, Bezinningstoerisme. Daar heb ik niks mee. Nee, dat woord moeten we ook laten. Nee, Wij moeten zelf gaan lopen. Het wordt... Exact. Ja. Maar dat zeg ik steeds. De Groningers en de Friezen moeten zelf gaan lopen. Ja, dan verandert er iets. Nee. Het Zultenpad zou in de eerste plaats voor de Friezen en de Groningers zelf moeten zijn. Wij zijn geen toeristische aanbieders natuurlijk. Hè? Maar je wil wel, wij kunnen natuurlijk wel door middel van de kerken kunnen wij deze route natuurlijk faciliteren. Maar dan gaan we ervan uit dat we in 2027 de hele route klaar hebben. Dus dan hebben we Noord-Holland, Friesland, Groningen. Dan kun je een mooi eindje stappen. De hele nacht genoten van de stilte. Ja, wakker gelegen, maar dat was helemaal niet erg. Integendeel, de tijd verglijdt en dat maakt je niet vaak mee. Ook de storm voelde goed. Er is een woord voor. Het was een ervaring.